Deze wet die heeft samen met de wet verbetering poortwachten, die in april 2002 van kracht is geworden, heeft gewoon alles te maken met ziek zijn en arbeidsongeschiktheid. U krijgt alleen een dia-uitkering als u door uw ziekte of handicap 65% of minder van uw oude loon kunt verdienen. Krijgt u een uitkering? Dan leest u in de brief ook hoe hoog uw dia wordt en wat voor dia-uitkering u ontvangt. WGA, u kan gedeeltelijk of in de toekomst weer werken. Of IVA, u kan nu en in de toekomst bijna of helemaal niet werken. De arbeidsongeschiktheid zit er niet in de aandoening, want de arbeidsongeschiktheid zit hem in het geld wat je eerst kon verdienen met werk, met het verschil met het geld wat je nog zou kunnen verdienen volgens het UWV. Er zit een verschil tussen een echte arts, en dat wil ik niet zeggen de eigen arts, en een bedrijfsarts. Zo, iedere arts kan zich arbo-arts noemen, maar niet iedere arts kan zich bedrijfsarts noemen.